Jan Ruin de Jong van Rotstergaarst die 100 kei op zijn bureau, maar toch de nieuwe fosfaatwetjouwing waarom naar 60 kei. En dat is voor de jonge boer net vol te houden. Dan komen wij gewoon, let me zeggen, veel toeren tekort. Nou, dat gewoon Per jaar. Ja, en dan ga je zelf nog niks. Dan moet je gewoon puur bijlenen. En dan moet je het werk nog doen. En privé nog leven. Nou ja, dat is gewoon net te doen. Varie maat moet de jongens in Veestepel lietser maken hebben. Daarom is hij daar een week al druk dwaande met het verkeerpje van zijn kei. En dat is net eenvoudig. Daar weer niks de goeien tussen. Wij eigenlijk helemaal geen afscheid van nemen willen, maar ja, het moet. Dat doet maar je verrekte zeer. Dat is eigenlijk een stukje familie die jou uit het familiekring wil halen. En ja, dat doet mij zeer. En dan moet ik je weer. En weer zo'n emotioneel moment. En ja, dat is je dat een paar keer hebben gewoon, is het wel lastig voor mij. De Jong had een man die direct inschreeuwt voor de zogenaamde stoppersregeling. Liek als haast 400 oren. En dat bent het te volle. Hebben ze het ministerie voor toen een maand pas duidelijk hokkerboeren maaid van kennen onder de regeling. Er zit al een iering onzekerheid eigenlijk qua fosfaatrechten en nou hoe lang gaat het doorheen? Ja, ze zeggen dat je al weken, maar RVO kende, het kennen we wel eens veel langer doorheen. Bist er ook benauwd voor? Ja, eigenlijk wel. Ik ben heel erg taal en duidelijkheid. Dan kunnen wij een beetje rust aan de kop krijgen. Want ik bedoel, maar heel tijd met vraagtekens erin.